Het is een dreig putje van gasmaster Henk Schreuder om het veld zo goed te krijgen. De motte had u veel jocht nodig en moet wel gauw eens even meend worden. Je moet hem op kleur houden, de greenheid. Nou, maar het bemesten, de voeding is enorm belangrijk. 's winters de kachel, waakbaar wezen op snieën. Je moet inspelen op het waar. Ja, neem het maar op. Schreuder vindt het mooi dat zien motten op het zegde plakje te vinden is. Het veld is deze simmer vervangen om te oude motten oneen weer. En daardoor eindigt het veld van de Veensers verliezen seizoen als shitjende. Ja, daar wil ik net nog een keer over nadenken. Ja, dat weer een opeenstapeling van dingen. Het veld wat verouderen wie verouderen veld. Net rond dwang kennen simmers wat je er graag rond dwang willen. En dus dat hier maar bepaalde factoren te maken. En ja, daardoor gingen wij een slecht veld. Ja, wie net best. En dat jou ook eerlijk daar. Dat is net leuk. Dat is zeker net leuk. De gasmaster is op tuin met de gasmatten, maar denkt dat het nog beter kan. Het seizoen is voor Schreuder slaggen als het veld bij de eerste 5 eindigt. Ja, ik ben grutsk, zeker. Maar ik vind van mezelf dat het altijd beter kan en beter mat. Maar goed, we doen wat we doen van kennen. En 30 luiden er nou zo bij. En daar ben ik wel grutsk op. Ja, zeker. Daar mag ik wel grutsk op wezen. Ik vind bij de eerste 5, 6 mooi ik. Maar daar vind ik wel dat we wel mooi staan. Jawel, ja, daar zou ik heel tevreden mee wezen. Absoluut weer.